heel spannend. Ja, ik ben vooral nieuwsgierig naar wat mensen ervan vinden. En dat er echt wat uit ontsteert, zeg maar. Faten Jamil is kunstenaar en had haar allereerste expositie. En net op het minste plak. Haar schilderijen binnen te bewonderen in het gemeentehuis in Damwoudt. Ik vind het een hele eer en ik hoop dat mensen het echt leuk vinden om te zien. En dat er wat meer ontstaan gaat, zeg maar. Een vriendin van Faten werkt bij de gemeente en zegt potentie in haar werk. Wie eigenlijk zei dat ik eerst op Instagram heel veel posten en dat zij dat al je zeggen. En dan woe ze eigenlijk dat ik dat echt voor hun een tekening maken in de opdracht. En toen kwam ze zelf met het idee van, nou, maar je wel komen te hingen, maar dan moest ze natuurlijk eerst even nog lezen. Maar ja, dat mocht dus. Ik vond het in het begin net zo belangrijk, omdat ik toch wel bezig ben met mijn hobby. En, maar dit vind ik dus eigenlijk ook wel leuk, dat meer mensen het in het echt zien kennen. Want meestal is het op social media, dus just op een foto. En nu is het dus eigenlijk dat ze het in het echt zien kennen. Dus dan in het echt lijkt het eigenlijk wel mooier dan op een foto.